Johnny van Johnny is trots op de chubby kind en mijn eigen verzekering. Ik is gelijk van voor en achter. Ik kom Mosag pad toe. Op die watling. Aan die kroepij. Jo, gansjes. Nou, maar ons is het diergedraaid, maar nog niet weggedraaid niet. Ons hang, maar zo niet droog wordt niet. En ziekels is sterk weg op pad Chapel toe. Nou, maar Hamtje is die 18e Augustus. Waar is August, mensen? Waar is August, mensen? Stel met padje kom. Nou, die 18e Augustus maakt ziekels 72. Draai hem maar om. 72, maar draai hem om. Die Heer is goed met hom, Joyce. En zoals ik altijd zei, die Heer komt hier zo jonger weer. Ziekels is sterk weg op pad Chapel toe. Kan maar ziekels zo eister. Die 18 Augustus. Als nou dinsdag, als die Heer so wil, dan maak ziekels 72. Maar draai hem om. Draai hem om. Sal ek nie weer vandag soos 'n watvrou. Kan maar ziekels zo eister. Gelijk van voor en achter. Jy moet voel op weer van, soos Rebecca, die. Jy weet maar soos Rebecca, kom by jou show, dan kom jy so warm. Lekker pad toe. Yes, dit is my. Kan maar ziekels zo eister. Wel, as jy op die geseende sondag het, breng jy se baan en alles wat moes. Maar